Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems, Hendricks Carnaval en Volta Limburg. Ook dit jaar is de Oranjerie in Remund uitverkocht voor het Groot Limburgs Butenkampioenschap. Wie gaat Fernous uit Remund opvolgen, de winnende cruisekapitein van vorig jaar? 7 butenredners stonden in de finale. Kijk mee naar een samenvatting van het Groot Limburgs Butenkampioenschap 2018. Welkom iedereen bij de finale van het Groot Limburgs Butenkampioenschap 2018. We gaan naar onze eerste finalist. Die komt uit Obicht, het is Jan Heffels. En Jan die brengt zijn buut Johannes de 46ste. Butenmars voor Johannes de 46ste. Eindelijk! Jeugdprins! Ja, ons dorp is te klein voor de grote prins. Veel te klein. Jeugdprins van de geknakte veer. Johannes de 46ste. Ja, want bij ons wordt elke jeugdprins op zijn nummer gezet. We zijn begonnen met Karel 1, toen Willem 2 en vorig jaar was echt de sigaar. Johannes de 46ste. Nee te verwarren met mijn halfbroer. Johannes de 23ste. Jeugdprins en niet uitgelekt. Dat heb ik altijd willen weren. Ook al stond mijn foto al in november in de gezet. Maar dat heb ik van mijn opa. Ik weet niet wie dat is opgegeven. Maar hij heeft het niet gehoord. Ja, dat lag ook al lang slag. Bij de Woord van 11. Nou ja, Woord van 11. Hun leden zijn op de vingers van 1 hand te tellen. Er hebben ze eerder 6 koeien in de lotto. Trouwens, mijn opa, ene keer is er kandidaat jeugdprins geweest. Stonden boeten aan de zaal, opgesteld in een grote doos. Maar ja, toen holden de shutter nog op zoterig oud papier op. En sinds een tijd hebben ze een tuut. Want ja, wij nemen ze een zak met. En ook nog van Albert Heijn. Alsof ze bij ons op de kleintjes moeten letten. Die hebben we allemaal niet meer. Je zegt dat de ooievaar, daar vlug al jaren in een grote boog om het te reperen. Even net de voorzitter nog geprobeerd. In een vorstvrije periode. Gaat een eind te stelen bij zijn Mia. Maar helaas, op het moment suprême bleef de been bij mij toe. Dan gaan we verder naar de volgende kandidaat. En de volgende kandidaat is Björn Smits. Hij komt uit Nederweert-Eend en hij brengt ons de buut de warme beker. Eens even kijken. 20 witte bulkjes, 5 gries mikken. De ooitaarten zitten vanavond rechts. En ik ben er, Berke.
Amateurbakker. Oh, maar geen gewone. Nee. Ik ben een echte warmebakker. Ja, dat zit bij ons in de familie. Ja, kijk, ik heb 12 tantes, 14 ooms. Waarvan 17 nichten. Ja, dat bakken doe ik samen met mijn haar. Ja, mijn haar en ik doen alles samen. Zo maken we samen ook amandelkoekjes. Ja, dan vragen mensen me dat ik berken. Wie krijgt de amandel zo schoon in de midden? Ik zeg, nou, dat is heel simpel. Dan leg ik mijn haar op een sofa. Leg een amandel in zijn navel. Klets de gevulde kook erop. Nou, zit dat neutje precies in de midden. Hoef ik natuurlijk niet uit te leggen wie het vele kerstkrantjes maken. Ja, met mijn haar heb ik leren kennen in zo'n home... nou ja, in zo'n pottenbakkerij. Ja, ik zag hem staan. Ik denk, nou, dat komt je voor de bakker. Ik zeg, best ik nog single? Ja, zitten. Ik ben allergisch voor maïzena. Ik zeg, maïzena? Zitten. Chronische bindingsangst. Oh, maar ik heb het getroffen. Ik heb het getroffen. Ja, de specialiteit van mijn haar is cake. Oh, ik weet nog goed. Mijn eerste harretjescake. Ja, hij heeft gemaakt met plantjes uit eigen tuin. Hartstikke lekker. Ja, kijk, dat bakken is een passie van me. Ja. Toen ik maar een manneke van 7 jaar was, ben ik er al eerlijk vroeg gekomen. Ik werd een warme bakker. Ja, ik weet nog goed, het was op een roze maandag. Ik ging bakken, haalde alles aan mezelf uit de kast. Ik ging er filmpjes van maken, van precies 57 seconden, en zat die op YouTube. Ja, mensen vonden het geweldig. 57 seconden. Ze verveelden zich geen minuut. En de volgende kandidaat, dames en heren, komt uit Heide Venray. En dat is Theo Nelle. En Theo Nelle brengt je buurt Schraag de Glochard. Vier dagen is met de chauffeur van de ganzenwinkel al voor geweest. En vandaag aan de kant blijven plekken van de mayonaise. Ik zeg maar altijd, je bent een hele kel. Al is het nog maar voor zo'n stukje frikandel. En onderhand dat ik hem eet, denk van, hij dat ding niet in de groene mak moeten liggen. Want vorige week toen vond ik nog een groene in de griezenbak. Ja. Want het is niet meer handig om nog aan eten te komen. Zeg, toen ik nog samen woonde met mijn vrouw, toen ging het allemaal veel handiger. Zeg, want ik deed meestal koken. Want mijn vrouw moet veel werken. Die werkte overdag op kantoor.
En s'avonds nog eens op mijn zenuwen. en als het dan en ik aan de beurt was om te koken, dan was alles koud. Alles, alleen de motorkap van een auto niet. Ik probeerde er tenminste nog altijd wat van te maken. Als mijn vrouw thuis kwam, had ik eerst de tafel gedekt. Daarna de babysit. Naar huis gebracht. De haard en de kaarsen aan. En een echt 5 gangen diner. 1 pizza en 4 flessen bier. En dan zei hij van mij weer, je hebt een probleem met alcohol. Ik zeg, ik heb geen probleem met alcohol. Ik zeg, ik heb pas problemen als ik zonder alcohol zit. Zeg, en trouwens, het is maar net hoe dat je het bekiekt. Ik zeg, want de ene zegt het glas is half vol. En de andere zegt, dat klopt. Mijn vrouw en ik, we hadden niet veel woord. Maar als we woord hadden, dan ging het altijd over de alcohol. Nou hebben we daar geen woord meer over. Sterker nog, we kunnen er geen woord meer over krijgen. Want de laatste woord die ik gewisseld heb met mijn vrouw, dat was toen ik tegen ze zei, ik zeg nou Geertrud of Wigtrud. En dat had ik beter niet kunnen zeggen. En de volgende kandidaat is Peter Vaassen. En Peter Vaassen die komt uit Beegde en Peter brengt ons debuut de gepensioneerde ASO. Geert Wutemars voor een gepensioneerde ASO. De Kumper. Gepensioneerd. Ik kreeg de eerste keer pensioen. No. Toen ik dat bedrag zoog, kreeg ik pijn in de eerste 4 letters van dat woord. En wie vult zich dan in wie de laatste 3 letters van dat woord? Ja, een echte oen. Toen zei hij, nee, jongen, zet, toen kreeg toch ook AOE. Ik zeg, AOE, afgeschreven, op sodemieter en weggejaagd. Ik zeg, ik wil blijven doorwerken. Dat wordt de enige plaats waar ik rustig kon slapen. Ja, en dan komt ze toe, Ja, wat moet ze dan doen? Ja, toen ligt ze de hele dag in bed. Hoor, die vrouw van mij, die holde mij wel droeten. Kom uit dat nest. Ik sta op, zet de tom-tom. Keer om. Ik leg mij neer, u hebt uw bestemming bereikt. Ah, die holt zich toch troet. Kom ik de trap af, zie maar de gulp nog open. Pak mijn vrouw dat tactisch aan. Zeg, zet ze die garagedeur steeds nog open. Zeg, heb ze ook de Harleys in staan? Nee, zet ze wel de fiets met die 2 leeg ben. Dan ging ze op de bank zitten. Na 2 uur staan ze op van die bank. De vod van dicht die sluip. Ik zeg, hoe het stoel nu van dat mijn vod sluip? Nou zet zich op, zal een paar keer horen snurken. Ja, dan loopt ze op en neer.
Ze zegt, gang tuinieren. Ik zeg, tuinieren? Ik zeg, ik kom zo dik in de tuin dat het onkruid nog niet meer durft te groeien. Ik zeg, ik verveel me kapot vandaag. Vandaag. Kijk eens verder door dan alleen vandaag. Ik zeg, waarom denk ze dat er altijd 3 kratten meer komen in plaats van 1? Waarom jij ze dit golven zetten met de vriend van die goed Brunsum, Jo Palme? Ik zeg, zou het stoel willen golven met een de schetel uit, de bal in de struik uit, altijd zaad is en mensen beledigt? Nee, zegt ze nog, ik ga niet met golven. Ik zeg, ja, dat wil Jo Palme ook niet. En de volgende finalist komt uit Kadir een keer. Sylvia Ramakers. En die brengt voor ons de verkeersregelaarster. Wij vinden u als vrouw in zeer hoge mate geschikt voor de publieke functie van verkeersreguleerster. Ja? Het getuigschrift krijg ik hoogstpersoonlijk uitgereikt door niemand minder als de wethouder van verkeer de zaken. En een zekere Palme uit Brunsum. En speciaal voor mij hebben ze toen een extra regeling getroffen. Een soort maatregel, zeg maar. Een regel op maat. Want om het verkeer te kunnen regelen, is het in de regel zo dat ze goede kennis moeten hebben van een regelgeving. Want als ze het verkeer verkeerd regelt, dan gaat het verkeerd. En dan moeten ze wel regels voldoen om te kunnen regelen dat ze verkeer mag gaan regelen. Het begint altijd met het lezen van de regels in het reglement. Dat moet ze regel voor regel doen. Kijk, normaal gesproken is dat redelijk te regelen, maar ik krijg dat niet geregeld. Ik heb de neiging om tussen de regels door te lezen. En volgens de Caritas ben ik niet geschikt voor onregelmatige diensten, omdat ik van mijn eigen regelmatig onregelmatig ben. Ja, duidelijk. Ik mocht het eerste half jaar alleen maar het verkeer regelen op rotondes. Om gek van te worden, het verkeer komt van alle kanten. Ik word er gans opgedraaid, gans duurluurs, gans duizelig van. Ik word gans het overgezicht kwijt. Maar na een maand liep het perfect op die rotondes. Nadat ik een schoen had gekocht in een kringloopwinkel. Toen liepen we een fluitje van in de zand. Apropos, nu veren toch over fluitjes hebben. Ik ben begonnen met een klein. Maar nu heb ik een die is goud waard. Maar ja, dat bleef me gebulk hangen. Ja, dat heb ze nu met een oude fluit. Ja. Kijk, in zo'n kritiek moment, dan mis ik hem. Mijn Frans. Ja. Het is een maan. Dat is zo niet erg. Dat maakt ook niks uit, daar kan er zelf ook niks aan doen. Maar de meeste manslui menen dat ze in alles beter zien als vrouwlui. Maar in sommige dingen zien veel vrouwlui beter. Veel beter. Ah. Zo wie voetballen. Zo, dames en heren, gaan we naar de volgende finalist. En die komt uit Melderslo, Pierre van Helden. En die brengt de buurt Jerke en het huwelijksleven. Maar mannen, kennen jullie de 2 geheimen van een goed huwelijksleven? De 2 geheimen. Ten eerste,
als je fout zit, geef je het direct toe. En ten tweede, als je gelijk hebt, houd de mond. Ja, mannen, vroeger gingen we nog dansen en chansen, hè. Tegenwoordig doen ze chatten en internetten. Want Kuip, mijn beste kameraad, die heeft op late leeftijd nog een Belgische vriendin gekregen. Molly. Kuip heeft Molly leren kennen via de computer. Maar volgens mij had je de virusscanner niet aanstaan. En ik zeg tegen Kuip, ze heeft wel een goede dag te werk. Oh, zit je door zitten in mij. Kuip en Molly die wonen samen. Wij zijn nog getrouwd. In de kerk. En voordat ik trouwde moest ik van mijn moeder nog de biechten. Ik stapte in de biechtstoel in. Ik wist niet wat ik zoog. Een minibar. Fles wien, duurste pinda's, tablet chocola. Ik zo tot de wacht, komt de pastoor eraan. Ik zeg, maar pastoor, wat is dit hier toch veranderd van vroeger tegenover nou? De roet, zegt hij, je zit op mijn plaats. Ja, er is een heel verschil tussen het huwelijk van vroeger tegenover nou. Vroeger, toen had je de elders verschillende kinderen. Ja, eerlijk was met mijn petekind Olga. 5 jongens. 1 uit het eerste huwelijk, 1 uit het tweede huwelijk en 3 van haarzelf. Want ik weet nog toen de tweede geboren was, wij in het ziekenhuis op kraamvisite. De baby bekeken, stond er zo'n man van een jaar of 70 aan bed. Ik zeg, proficiat, je ziet zeker de opa. Nee, zei hij, ik ben de vader. En een oude motor moet de draaiende houden. Ik zeg, dan moet je nou wel eens olie verversen, want dit is in een broene. Zo, dames en heren, dan komen we naar de volgende finalist. En dat is Huub Zwane. En Huub Zwane komt uit Wilre en die brengt de buurt door Petrus aan de Himmelpoort. Gefrustreerde Oranje-fans die zeggen wel eens, de herjot is een pruis. En aan mij Simon Petrus kan me horen dat dat überhaupt niet zoveel gescheeld had. Dames en heren, of beter gezegd, beminde gelovigen, want dat is genderneutraal. Schrik niet. Al het goede komt van bovens. Hey Theo, daarom hast du hier de schönste plaats krijgen, wat kameraad. Maar of du ooit bij mij hey die poorts binnen kunt, dat is nog maar de vraag. Want de hemel is je Schengeland. Maar ook geen Palmenstrand. Ja, en wat zich alleen aan die poort afspeelt. De duivel zou een burn-out ervan krijgen. Ik ga nu let's in een pastoor en een buschauffeur zie liegt sie aan de poort staan. Laat ik de chauffeur naar binnen. Is de pastoor mich toch beledigd? Zegt dan ik het ganze leven in dienst van God. Je leeft liet du mich de chauffeur hier naar binnen. Zeg ja, maar wanneer de bus voorhand en lui veel heller je bent, dan ben ik een keer. En toen een aannemer, dat kwam ook zijn beklaagd doen. Zegt, ik ben pas 53, ga nog een jans leven voor me. Ik zei, Jenke, wenn ik al die Stunden bij je optel, die studie bij de klanten, je rekent als bist du er al 93. Maar man had ook zielige figuren. Nu let zijn vrouw ook herm
Die wil er leven man zoeken in de hemel. Ik zei, mevrouw, dat is nog moeilijker dan bij je programma Spoorloos. Hoeveel jaar zit er eigenlijk getrouwd? Ja, we waren meer dan 40 jaar getrouwd. Ik zei, nou, daar zitten bij de martelaren. Zo de man aan een uitgebreid buffet. Ik zei, meneer, ik kom de vrouw terugbrengen. Zette wie wat wie getrouwd ben, had ik heel duidelijk gezegd tot de dood ons scheidt. Kroeg die vrouw last van het Patricia Pai-syndroom. Die moet me toch een putje pissig. Zegt ze, Johan, de bezig wel ongezond bezig. Hoe is er dikke de cholesterol verliegende boter en het zoutserum rookvlees? Ja, zegt de man, kijk vrouw, dat bedoel ik nu. Hij ze mij vrij stil je werden, je laten waar je het zingen, ieder heb je weer. En de kampioen 2018, Groot Limburgs butenkampioen met 89 punten. Berke de Werbebekker. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems, Hendricks Carnaval en Volta Limburg.